Welcome. This is the full moon energy vibration Lezing for the Waterman Weegschaal and Tweeling. This is the full moon for the lucht mensen, and that is the Waterman Weegschaal and Waterman Tweeling and Weegschaal. Okay. It is the full moon Lezing for the month of June, July, and it is from the 15th of June on. Het is van de 15th of juni tot en met de 15th van juli, okay? So, now coming from out my face. Anyway, now, goed nieuws. Het wordt een paar minuten langer. Vanwege door, ik heb een nieuw deck en eindelijk heb ik de juiste deck gevonden. Ik zat de laatste full moon om na te denken, hey, ik wil echt een deck met al 12 house. En ik denk dat 3 zaterdagochtend geleden sta ik op en ik ging even naar Barnes Noble en ik zat op de vloer voor 4 uur. Ik had echt de juiste deck gevonden en echt. Ik weet het niet, ik voel die dag en ja, voor de mensen dat is in de Verenigde Staten is geweest naar Barnes Noble. Het is gewoon een winkel zoals de Bijenkoord of Donald, de boekenwinkel in Rotterdam. Huge! En iedereen gaat daarna mensen naar ontmoetingspunt, vergadering of kinderen krijgen extra les op zaterdag daar. Daar is een kleine café en dat soort of ding. Maar is een boekenwinkel. Het is groot, soms is groot, niet as groot als Donald, maar ja, het is best wel groot. Daar is heel veel afdelingen. Dus in ieder geval, ik ging daar en normaal ga ik even voor mijn Starbucks. En de dag, het was 40% off en dan nog 20% off als je hebt een card. En ja, ik ben een VIP client, dus ik denk, oké, dus ik was zo blij. Ik zag deze dozen voor zo lang. Omdat dit hebben die energy vibration van alle 12 houses. Oké, dus in je birth card heb iedereen 12 houses. En dat betekent dat de dag dat je je eerste adem op de aarde komen, is dit de house dat waar de planet was op de plekje dat je was. Dit is wat is in je birth card, oké? Dus is 12 house heb je. Dus we gaan even bekijken alle 12 house voor jullie. Lukt mensen om te zien precies wat komt op in deze 12 houses voor jullie. En dan gaan we daaruit. Dus de eerste house is over self. Is over wie je bent als een persoon. En daar is de energy van Mars. Oké. Dus de eerste house is over jezelf. En in de eerste house van de 15 juni tot en met 15 juli heb je mee te maken met Mars. Nou, Mars is de planeet van actie. Oké, Mars is de planeet van actie. Mars is waar je besloten dat je gaat op deze weg. Oké, because Mars is the planet of actie. En ik ben zo blij daarmee, vanwege dat mensen weten precies wat te verwachten in je huis. Het is over jezelf en het is over actie. Dus sommige mensen gaan even denken om zichzelf te veranderen, de kleur van zijn haar te veranderen, dat soort van ding te veranderen. Dus het is over jezelf, het is over wie je bent als een persoon, oké? De tweede huis is je bezetting. En daar is Gemini. So je tweede house is de bezetting en daar is Gemini. En dit is best wel positief, vanwege door dat de energy with Gemini is de tweeling. Oké, dus jullie tweelingmensen in je tweede huis heb je mee te maken met je bezetting. En dit is best wel goed. Dus jullie tweelingmensen gaat even over de
ja, je bezetting even gaan nadenken, oké? Het is over de geld in de bank. Het is over de beste baan. Het is over een nieuwe positie te gaan krijgen, oké? Dus dit is best wel ook goed. Als we bekijken de derde huis, we hebben de waterman in de derde huis. En de derde huis is over de perception of hoe je het ziet. En we hebben de energie van de waterman. En dit is best wel goed, omdat voor jullie waterman, dit is wie je bent. Als een waterman, dat is hoe je bekijkt het wereld. Omdat je altijd probeert het wereld te veranderen. En voor jullie in deze periode is een zeer positieve periode voor jullie. Want je connect met je eigen ik. En dat is best wel goed. Omdat je hebt, je gaat jezelf even vinden. En in een zeer, zeer positieve manier. Oké? Dus dat is best wel goed voor jullie waterman. Dan als we kijken, de vierde huis, which is the roots, which is je achtergrond. Oké? We hebben de energie van Saturnus, de wijsheid. Oké? So, sommige van jullie gaat even op zoek naar je bloedlijn, DNA, structure, that sort of issue. Is het een issue? Je wil jezelf vinden. Dus je gaat even terug naar de roots, als we zeggen in Engels. Oké? En dit is best wel goed, omdat als je dat doet, kan je ook even gaan even zien als je bent van welke solar system. Of ben je een aardeling. Of ben je van een starseed of een multidimension being. Dus dit is best wel goed, omdat je kan ook je family boom gaan bouwen. En dat is best wel goed. Dus heel veel mensen gaan even op dat weg even gaan denken in vanaf 15 tot en met 15 juni tot en met 15 juni. Nou, we hebben de huis van passion, de vijfde huis, de fifth house, de vijfde huis van passion, oké? En de vijfde huis van passion komt in met Cryon, de planetary system Cryon, en dat is genezen. Dus je gaat, sommige van jullie gaat achterkomen dat je hebt gaven dat je het niet geweten. Of sommige van jullie gaat achter weer je gaven om genezing te gaan doen bij anderen. En dat is best wel goed. Dus het is best wel positief. Het is een positive alignment van energy. Omdat door op zoek naar je passion, je passie, je gaat even achterkomen over een genezingsmiddel. En dat is best wel goed. De zesde huis is zeer positief. De zesde huis is altijd goed voor jullie Nederlandse. Vanwege dat jullie Nederlandse zijn creatieve mensen. En whatever je creëert in deze kwartaal, het gaat je heel veel succes brengen. Jupiter is de planeet of succes. Dus alles wat je creëert gaat echt heel grote successen even naar jou brengen. Oké? Dus als je hebt iets wat je hebt gecreëerd in de kunstenaar en dat soort van ding, je wordt heel succes. Succes komt naar je toe. Zeer positief, zeer krachtig, zeer positief. Dan gaan we even kijken naar de zevende huis. De zevende huis is de huis van relaxatie. En dat is wanneer je gaat even kijk doen, even uitstappen, even naar de sauna met je vriendin en dat soort van ding. Maar realiseer en hou vast, want transition komt in met de Scorpion. Dus als je hebt Scorpion of vriendinnetje of zo, hou vast, omdat die worden een beetje uit de hand. Of kinderen, heb je Scorpion kinderen, wees voorzichtig, omdat die worden even uit de hand. Oké? Of als je partner is Scorpion, dat soort van ding, wees voorzichtig, omdat die weet een beetje uit de hand kan worden. Dus wees echt voorzichtig. Dan hebben wij de energie met de 8th house. En de 8th house is de intimacy. Is de huis van de intimacy. De intimacy is de gereedschap. Oké? Gereedschap met anderen. En sommige van jullie gaat even connecten met de steenbok. Bam, bam! Het is de wezen van de cloud 9.
Dus in intimacy hebben jullie mee te maken met de stenbok. Bam, bam, bam! Het wordt goed voor jullie. Zeer positief, zeer krachtig. Ik ga het, ja, heel veel van jullie gaat even connecten met de stenbok. En de stenbok is... als je bent op zoek naar iemand die is bossy of... maar niet echt. Sommige is meer seksueel, maar echt. Het is over niet dezelfde positie, maar andere positie invallen. Oké? Dat is de sens van de stenbok. Die houdt niet van hetzelfde altijd. Die moet verandering hebben. Dan zijn we op zoek. De 9 house is de house van... Wauw, op zoek naar iets, oké? Dus de 9 huis is de huis van op zoek. En je hebt de radical, waar sommige van jullie hebben mee te maken met de ram, oké? Dus het kan goed zijn, het kan positief, maar het kan negatief, want je kan de energie van de ram even aannemen. Of je kan even in boetsen met de ram even... in botsing komen. Dus weet je, daar is de situatie waar daarom kunnen wij niet zeggen ja, het is goed of ja, het is positief. Het kan dat het is in verschillende manier daar komt de botsing in. The 10th house is the house of repetition. Je repetitie, hoe dat is en het is positief vanwege je droom of verbetering. Je droom van iets best wel mee te maken. Dus dit is best wel ook positief. En het heeft mee te maken je droom om iets insight om te maken. Om je repetitie beter en je houdt gewoon positief op dag. De half house is de energie van... waar je voelt als if, ik heb genoeg nou. Ik kan het niet meer. Ik kan het niet meer. Nou heb ik best wel genoeg. Ik maak een eind hier aan. En sommige van jullie hebben mee te maken met de crave mensen. Oké? De issue van de crave mensen. Met het geheim en dat soort dingen. En je komt echt tot het eind. En je zegt ja, hier geef ik nu op. Omdat ik ga het hier niet vechten. Ik laat het even zo gaan. Oké. Dus realiseer dat. En de 12 house, de surrender, is de house van je geeft op nou. Je was de eind en je geeft op nou. Je zegt ja, this is it. Ik wil hier niks meer. En dan heb je de vis. De mystie of the vis. This is so it says, a vis komt binnen om jou laten te zien, hey, je kan hier vechten en vechten voor, maar niks komt hiervan. Dus weet je, laat het even en dan even zien hoe gaat dat even uit voor je spelen. En ik ken ook dat je hebt mee te maken met de vismensen. Dus realiseer dat ook. En dat was alle je 12 houses voor jullie look mensen. En nou gaan we even bekijken wat gaat de meers effect opkomen voor de zonnemensen en de moonmensen. Oké. Dus eerst de zonnemensen is de mensen dat is geboren vanaf 6 a.m. tot en met 6 uur 's avonds. En het is over balance. Nou, de balance dat komt binnen is karmatic. Het is discipline. Het is conflicts. Het is testing. Dus voor jullie zonnemensen... het heeft mee te maken met de opposition of balance. Oké, als je ziet, je probeert issues en situaties in je leven te balanceren uit. Oké, op een juiste manier. Dus je probeert issues en situaties in je leven te balanceren uit in een positieve manier. En dat is best wel goed. Voor de moonmensen, de mensen dat is geboren 6 uur 's avonds tot en met 6 uur 's avonds, heb je mee te maken met de Queen complex, dus complexity.
Het is zo, het says, alles wat je probeert om te doen lukt niet in deze. Het is zo, het says, ga met de flow. Omdat alles wat je probeert, het gaat je niet lukken. En het is frustrated in deze periode, oké? Dus wees voorzichtig, blijf standback, laat het even gaan en het wordt voor zichzelf opgelost. Weet je, je bent in een periode waar je probeert allerlei issues en situaties samen om te gaan en dat gaat je even krijgen, oké? We gaan even bij de ascendants even gaan kijken. De outlook van de ascendants, oké? En de ascendants is, you know, wanneer je bent geboren is de star, de ascendance van de star is de outlook van het leven. Hoe je het leven even uitzien. En het zegt de tuning van de flow. Ga met de flow. Oké, dus je gaat even kijken de outlook van het leven. Maar het is zo, het is ga met de flow. Ga niet tegen de flow gaan werken. Ga gewoon met de flow. Ga niet tegen de flow gaan werken, omdat het gaat je niet lukken. De North Node is de destiny. En wat is destiny in this full moon is opportunities. De sextile van opportunities. Dus heel veel deuren gaat voor jullie open. Heel veel deuren gaat voor jullie open. Onverwachte deuren gaat voor jullie open. Opportunities, kansen komt op. En dat is wat is destiny voor jullie in deze volle moon. En daarom zeg ik, niet gaan vechten tegen de dingen. Nou, de mysterious. Wat zal mysterious, onverwacht, de unknown is de square challenge. En de square challenge komt op met tension, oké? Alarm, disaster, dat soort van ding. Omdat dat is de unseen, dat is de onverwacht, dat is de niet verwacht. En dit is best wel goed. Dus, dames en heren, ik wens jullie een zeer positieve full moon. Krachtige positive full moon. En ik moet best wel zeggen, niet vergeten om soms even op Kaartlezing website te gaan kijken als je luistert naar Engels. Dan kan je meer informatie even krijgen op de Engelse website. Namaste. Toodaloo.